Ik schrijf wel gedichten, maar dat is dan meer voor Sinterklaas dan dat het poëzie is. Ik doe het niet vrijwillig of zo. Nee, omdat het moet. Ja, omdat het moet. Maar bij sommige gedichten heb ik wel eens iets van... weet ik net wat het eigenlijk hoe gaat. Poëzie is ook op scholen in Snits net het meest populaire vak. Het plankje met dichtbondels in de bibliotheek zit dan ook opvallend vol. Wordt vaak wat van u leert? Net zo vaak. En dat er dan een knappe BN'er over poëzie vertellen komt, dan is de biep wel heel gauw vol. Bij wie ging het over de liefde toen je dacht, ja, dat heb ik ook wel eens gevoeld? Maar hij weet ook dat het dichtje net een spannend imago had. 5, 6... Stoffig, saai, ouderwets, iets voor oude mensen. En dat maakt het voor mij zo'n leuke uitdaging. Het is net het doel om jongeren dikke dichtbondels lezen te leren. Wolk in het helpen om creatiever met taal om te gaan. Het gaat om de liefde voor de poëzie, voor de taal. En die wil ik graag delen. En uiteindelijk ligt poëzie ook heel dicht bij de belevingscultuur eigenlijk van jongeren. Die de hele dag bezig zijn met iets te ervaren en daarna gaan ze het delen in woorden. Krijzende kindstemmen overtreffen de stilte. Een poëet wil hem zelfs net zo gauw nemen. Maar tekstjes schreeuwen op zijn mobiel, dat doet er wel. Maar ik heb wel eens dat ik ineens dingen opschrijf. En dat ik in één keer denk van, hé, dat is leuk. Dat zijn dan niet gedichten, maar dat zijn dan korte zinnetjes. Vroeg of laat vroeg je me wat, jij zei laat dat. Het heet dyslexie. Ik heb 2 rare domme ogen, die halen alles door elkaar. En moeten ze een woordje lezen, maken ze ruzie met elkaar. Een oercreatief talent op Squalle is Lies. Haar werk is zelfs al gepubliceerd. Ja, heel erg trots. En Arie, die wil het werk van de jonge dichters ook wel even beschermen. En die laatste zin is sterk. Dat je zelf ook denkt, hé, zit het nou of dat is goed eraan. En hoe beoordelen de jonge dichters het werk van Arie Boomsma? Hey jongens, vind je het leuk? Jawel. Leuk? Ja.